Raymond verdween in de nacht van 30 november op 1 december na een joentje stappen in Ljouwert. Hij rekker zijn vrienden kwijt en daarna ook zijn telefoon. De politie ziet het benamen op het wetter. De familie ziet het alles al op camerabeelden die te vinden binnen in de Ljouwerter binnenstad. En nu voelen ze een nijbeeld. En dan ben er sinds juster weg camerabeelden. Ben kwam dat er al op een groene weg gesignaleerd is. En dan blijkt het deze beelden dat er vanuit de Doelenstraat komt op een groene weg dat er daar wij begint het rennen richting de Aldenhoven. Hij gaat richting de Aldenhoven? Ja. Daar proberen we nog weer camerabeelden te vinden. Er zit op het Chinoorse schijf voor de Aldenhoven. Er zitten de camerabeelden van de pinautomaat, de SNS-bank zit daar. Die worden opvregen. Tussen binnen ook vrijwilligers dwaanden met allerhande ziektochten. Joert ging weer een ploeg op een paard om te zieken in richting van Haringsmakanaal. Dat docht de familie tegengoed. Ja, dat is ongelooflijk. Ik krijg ook al warme berichten. En ze brengen bloemen en iedereen wil wel helpen. En iedereen helpt ook. Iedereen shot bloemen mee. En we kregen nog tips van mensen die trolley fietsen. Die zeggen, morgen fietsen we daar en morgen gaan we daar. Dus ze letten al je wel op. Het leven wel in de stad, wat we begrepen hebben.